In een andere kennisclip ging het over gelijke kansen in het begaafdenonderwijs. Deze 4 thema's kwamen daarbij naar voren en in deze clip gaan we wat dieper in op het signaleren van cognitief talent. Hoe ziet jullie verrijkingsklasse eruit? Lijkt die een beetje op deze, met blonde, blanke kinderen van hoogopgeleide ouders en in dit geval ook nog allemaal jongens? Toen ik me gespecialiseerd had in hoogbegaafdheid, viel het me op dat ik vooral met deze leerlingen te maken had en ik had het gevoel dat we dus een hele groep misten. Waar zijn de kinderen van kleur, met een migratieachtergrond, met laag opgeleide ouders? Een paar jaar geleden leidde dat tot het project Creating Equal Opportunities at School, CEOS. Samen met partners uit Nederland, België en het Verenigd Koninkrijk wilden we graag bijdragen aan gelijke kansen in het begaafdenonderwijs. En de eerste vraag die we ons stelden was: hoe signaleer je cognitief talent bij minder bevoordeelde leerlingen? Een aantal problemen bij het signaleren van cognitief talent bij minder bevoordeelde leerlingen is dat intelligentietests uitgaan van een bepaalde manier van logisch denken en een bepaalde woordenschat. Als je dat van huis uit niet meekrijgt, is het dus moeilijker om te scoren op dat soort tests. Enerzijds kan het te maken hebben met woordenschat, dus dat leerlingen thuis een andere taal spreken en daardoor de Nederlandse woordenschat nog niet goed kennen. Maar vaker gaat het om, of meer bepalend moet ik zeggen, is het opleidingsniveau van ouders. Ouders die zelf hoog opgeleid zijn, geven hun kinderen die manier van denken en die woordenschat mee. Die past bij het werken op school en ook wat er gevraagd wordt in intelligentietests. Ouders die zelf niet een hoge opleiding hebben, kunnen dat dus ook niet meegeven aan hun kinderen. Maar dat wil niet zeggen dat hun kinderen niet cognitief begaafd zijn. Je meet dan dus eigenlijk niet wat je wil weten. Je meet namelijk wat een kind al opgedaan heeft aan kennis, in plaats van dat je meet wat zijn mogelijkheden zijn. Er zijn verschillende oplossingen voor deze problemen. De eerste is om bestaande tests anders te gebruiken. Dat kun je doen door lokale normen te gebruiken. Je vergelijkt een leerling dan met de leerlingpopulatie van zijn eigen school. Dat gaat heel goed op het moment dat je een school hebt met een leerlingpopulatie met veel leerlingen met een lage sociaal-economische status. De cognitief begaafde leerlingen komen er op deze manier dan bovenuit. Een andere manier van testen kan zijn dat je een non-verbale test gebruikt, waarbij taal dus een minder belangrijke rol speelt. Of je kunt ook dynamisch testen, dan kijk je hoe snel een leerling nieuwe leerstof opdoet. In ons project gebruikten we beide manieren. Dus we gebruikten een non-verbale test en daarbij lokale normen. Onze tweede vraag was: hoe kunnen we deze leerlingen die we nu gevonden hebben ondersteunen om hun cognitieve talent ook tot bloei te laten komen? En de leraren van de scholen waar we mee werkten hadden het idee dat we aan de slag moesten met taal. Ze merkten namelijk dat leerlingen in de klas soms wel heel begaafd leken, en nu hadden we ze ook gevonden, maar dat ze toch op toetsen of in hun huiswerkvragen niet goed beantwoordden. En dat kwam omdat ze woordenschat misten. Met instructies van onze Britse partner van het REAL Project zijn leraren aan de slag gegaan met het selecteren van de juiste woordenschat om leerlingen de mogelijkheid te geven om op een passend hoog niveau onderwijs te volgen. Op die manier kwamen we tot een woordenlijst van 750 woorden. Die woorden zijn verwerkt in een lesprogramma gebaseerd op de methode van de viertakt van Marianne Verhalle. Inmiddels is het lesmateriaal verder ontwikkeld en heet het Woordenboost. En dat is ontwikkeld voor groep 7-8 in het basisonderwijs en klas 1 en 2 in het voortgezet onderwijs. Wat hebben we nou geleerd? We hebben geleerd dat non-verbaal testen inderdaad helpt om leerlingen boven water te krijgen van wie we nog niet wisten dat ze cognitief getalenteerd waren. En we hebben ook geleerd dat de juiste woordenschat, schooltaal, academische woordenschat belangrijk is om succesvol te kunnen zijn op school en in studie. Zijn we daarmee klaar? Nee, zeker niet. Op dit moment zijn we bezig met een vervolgproject waarin we de non-verbale test verder willen ontwikkelen. We willen onderzoeken wat nou de succesfactoren zijn van het taalprogramma. En we willen graag de samenwerking met ouders verbeteren
omdat die heel belangrijk is om leerlingen te motiveren om mee te doen aan het taalprogramma. Daarnaast willen we ook graag in andere landen soortgelijke programma's ontwikkelen, zodat gelijke kansen in het begaafde onderwijs in Europa een serieuze plek krijgt. Wat kan jij morgen nou doen? Je hebt niet morgen een non-verbale test in school, maar je kunt je wel gedragen als een talent scout. Wees je bewust van je eigen impliciete vooroordelen, zoals we die allemaal hebben. En kijk eens naar die leerling van wie je nu nog niet zulke hoge cognitieve verwachtingen hebt. Geef die leerling nieuwe opdrachten om te kijken hoe snel hij of zij die kan leren. Leer je leerlingen passende woordenschat, schooltaal, academische taal, hoe je het maar wil noemen. En verdiep je ook in de andere 3 thema's. Wil je meer weten over het SEOS-project? Ga dan naar bureautalent.nl. Samenwerking, daar vind je alle uitkomsten en materialen. En wil je meer weten over dit thema of over de andere thema's? Mail me op lineke@bureautalent.nl.